What's the nicest thing about an African man? Well, he's good looking. Well, he's looking fine. He's looking good, right? Dutch guys, they're very feminine. And I just don't, I'm not so fond of that. What is the good thing about being with an African man? Never a dull moment. I'm not seeing us as a black man at all, actually. Mose is a percussionist from Senegal. In his hometown, he met a Dutch woman who was there for business. It changed his life completely. They fell in love and now he has a family with her in Amsterdam. Dus ik was niet iemand die, ik wil echt naar Europa toe. Ja, en toen zie ik mijn grote liefde. Dan moet ik kiezen. Liefde is ook heel belangrijk. Dus kies ik voor liefde. Daarom ben ik hier. Zwaaien! Ik ken Turit via mijn broer. 2, 3, 4, 1. Wij hebben elkaar contact, we praten met elkaar. Gewoon praten, tot diep in de nacht. Na de laatste dag, toen zei hij moet volgende dag naar Nederland komen. En breng ik naar haar huis. En dat was 's avonds, 1 uur of zo, 12:30. Het was volle maand. Daar is echt heel mooi, dat hebben we elkaar zin gegeven. Echt heel mooi, daar voel ik echt liefde. Ik dacht, het is hem gewoon. Dus ik belde hem van, ik kom volgende maand naar Senegal en ik wil graag met je trouwen. En dat moment dat hij zegt, kan je me morgen even terugbellen? Ja. Maar ik wist helemaal niet eens waarom. Dus ik dacht, oké. Ik vraag met mijn ouders, dat zijn de regels in Afrika. Mijn ouders die vinden het geweldig, die zeggen prima. Die zeggen, ben je echt verliefd? Ik zeg ja. Nou, trouwen. Weya boy. Weya boy. We hebben zoveel minder discussies. Vroeger was het echt wel veel hoor, over geld. Over dat veel meer. Je komt echt uit 2 verschillende werelddelen zelfs. Dat moet je begrijpen, mekaars achtergrond. In de westerse wereld is een man en een vrouw is de basis. Die staan aan de basis. Dus je bent mekaars vriend, je bent vrienden, je bent mekaars altijd partner, lover. Ja. Eigenlijk vragen wij heel veel binnen één relatie. Ja. Who's the boss in the house? Oh, she's the boss. Yeah. In Africa, the woman do everything. You know, here, it's 50-50. Maybe you say, why? I want to clean. I don't want to clean. Ja. Men have to take care of the children. And I was not used to it. Alles is heel snel. Alles op agenda. Alles tik. Je ziet het, wij hebben volle agenda. Ik moet aanpassen, hè. Dat zijn de dingen wat ik moet echt aan wennen. Omdat als je zegt, morgen wat doe je? Ik zeg, nou, ik weet het niet. Of zeg ik wil niet weten wat ik morgen ga doen. Nou, dat is dan een beetje moeilijk. Of snelheid. Je moet sneller, ga daar, sneller daar. Alles achter elkaar. Je kan er niet lasten en zeggen, schatje, vandaag gaan wij naar de bioscoop. Schatje, vandaag gaan wij uit eten. Je moet alles plannen. Omdat ze hebben haar eigen leven. En dat is ook weer goed. Dus als ze plannen maken, dan is het weer goed. Wat je moet doen, mijn naam is Moussé. Je doet op de rand Moussé. Allemaal dat, klaar. Je kent papier op de rand Moussé. 1, 2, 3, 4. Moussé is natuurlijk het geluk dat hij gewoon een hele goede docent is. En gewoon een hele goede muzikant. Dus hij kon gewoon zichzelf blijven. Ik denk dat dat ook heel belangrijk is. Dat je je werk kan doen en daar je plezier uit kan halen. En gewoon je inkomen ook. Moussé, kom. 20, kijk eens hier eerst. Alleen maar dat. En we stoppen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Even applaus. Mooi, hè? Dat is even goed, hè? Wat Moussé heel goed doet is, als hij om 2 uur ergens moet zijn en het duurt een half uur, dan gaat hij om 1 uur weg. Want in dat extra half uur kan hij iemand tegenkomen. En dan wil hij wel de tijd nemen om iemand dag te zeggen en tijd te nemen voor die persoon. Zoals ze in Afrika doen. Wat heel mooi is, dat je tijd voor elkaar hebt. Dan gaan we op de
En dat vind ik iets heel moois, dat je toch je Afrikaanse tempo behoudt. Je sociale tempo. Binnen een snelle setting, een snel leven. En 3, 4. Geef applaus. Oh, kijk. Kijk, kijk, papa. Papa klaar. Als je echt van iemand houdt, dan je deelt alles. Als ik kook, zij doet de was. En ik schoonmaken, zij doet de kinderen. En dat is de truc. Er zijn heel veel mensen die wil dat niet doen. Die denken, oh, ik ben man, ik ben de man, ik doe niks, ik ga zitten. Yeah, you have also to talk to each other. Yeah, and you Yeah, have to talk trust each about other. everything. That make it easy. And keep your faith that everything will be all right. Try not to see the color. Try to see the try to see the heart, the person, the love. How multicultural is your love life? Was your heart ever broken by a European girl or guy? What are your secret dreams? Share your stories on the website.